Chris, je zit hier als voorzitter van de kunstroute. Het was een lang gekoesterde wens. Het was al een paar jaar in de pen, maar nu eindelijk is het zover. De eerste kunstroute-editie van de Donnerberg. Wat is precies de kunstroute? De kunstroute is ontstaan door de gedachte van er zijn meer kunstenaars op de Donnerberg en Hoogvonderen dan we denken. En die wilde ik eigenlijk uitlokken om samen te werken en samen iets groots op te zetten op de Donnerberg. En daar ook kinderen bij betrekken, dus we betrekken daar ook scholen bij. Want ook de kleine kunstenaartjes die worden groter. Dus, en het heeft ook tegelijkertijd de zin van verbinding. Verbinding van de wijk. Dat mensen leren van allerlei accommodaties die er zijn. Dat ze ontdekken wat er allemaal te doen is op de Donnerberg. Dus tegelijkertijd is het een samensmelting van mensen om die te leren kennen dat de Donnerberg anders is dan men altijd in gedachten heeft. Absoluut, want het is mijn favoriete wijk, dat weet iedereen wel van Roermond. En hij heeft heel veel te bieden, ook Hoogvonderen. Hoe heb je die kunstenaars allemaal gevonden? Hoe heb je die benaderd? Nou, ik heb ze niet gevonden. We hebben er wel wat moeite voor moeten doen. We hebben posters uitgebracht van dat we kunstenaars zochten. Dat is toch vrij goed gelukt. We beginnen een goede start al. We hebben al heel wat mensen. En die kunnen zich dan opgeven. Ja. En dan geven wij hun een ruimte, vrij kosteloos zeg maar, waar hun de exposities kunnen houden. En aan wat voor kunstenaars moeten we denken? Ja, dat is in verschillende maten. Hè. Wat is kunst? Ja. Kunst is een heel groot woord en dat houdt in dat van schilderijen tot beeldhouwen tot glaskunstenaars. Allerlei kunstenaars zijn welkom. Ook muzikanten. Ik vind muziek ook een kunst. Dat is ook een kunstvorm, dus zeker. Zang, dans, we proberen het zo breed mogelijk. Ja. Wanneer vindt het plaats? Het vindt plaats op 26 oktober, op zondag. Dat hebben we bewust gedaan omdat zaterdags hebben de mensen het meestal te druk met boodschappen doen en de kinderen overal naartoe te brengen. En het is van 11 tot 5. 11 tot 5. En voor jou, wat brengt het jou dat dit nu tot stand is gekomen? Nou ja, het is voor mij altijd een droom geweest om eens wat meer kunst in beeld te brengen, zeg maar. Ja, dat mensen meer, vooral kinderen vind ik erg belangrijk, dat kinderen meer leren van wat kunst is en wat het inhoudt. Omdat, zo'n telefoontje, dat is geen kunst, vind ik. Nee, dat En dan denk ik van, met je handen werken en met je hoofd werken, je hersenen. Creatief zijn. Ja, dat is belangrijk. Ja. Doe je zelf ook iets tentoonstellen? Doe je zelf mee? Ik ga het wel doen, ja. Dus voor het eerst dat ik en wat gaan we zien? Ja, ik ben meer grafisch tekenaar. Oké. Dat houdt in dat ik veel met rotoringpennen werk. En ik hou van al het pielwerk en zo. Ik werk niet graag met penselen, ik werk liever met pen. Oh, mooi. Dus ik doe het wel met penselen, ook wel. En hout inbranden doe ik ook. Dus ik ben op allerlei gebieden wel bezig. Mooi. Die dag moeten mensen zich daarvoor aanmelden of is het vrij toegankelijk? De mensen mogen allemaal komen, helemaal vrijwillig. Vrij. Yes. En we hopen dat iedereen het aandurft naar de Donnerberg te komen. Ja. En dan wordt het een prachtige dag. Mooi. Weet ik zeker. Het is tot stand gekomen samen met 5, dus ik stel voor dat we Adam eventjes erbij roepen en dat we hem gaan vragen hoe hij dat nou beleeft. Ja Adam, jullie van 5 zijn helemaal betrokken bij dit project, de kunstroute van de Donnerberg en Hoogvonderen, jouw werkgebied. Ja. Hoe is dat zo tot stand gekomen? Hoe is dat in stand gekomen? Christy heeft heel lang al tekenlessen op Donnerberg Hoogvonderen, eigenlijk bij Gotcha, waar al die buurtbewoners van de Donnerberg nog Hoogvonderen mogen en kunnen aansluiten. Daar is geen leeftijdsverschil, daar zijn ook geen leeftijden aan gebonden. Ik ben in gesprek gegaan met Chris van, wat zou het hier eigenlijk verder moeten gebeuren eigenlijk, wat zouden jullie nog meer willen? En hoe kunnen wij jullie daarin ondersteunen om dat te waar te kunnen maken? We hebben 8 juli 2023 hebben wij een expositie georganiseerd op het Donnerberg in het winkelcentrum.
Dat was een succes. Daar is ook inderdaad de buurtbewoners samen met Chris gaan praten van goh, hoe zou het anders kunnen? Wat zou het anders mogen? Toen is het idee ontstaan om een kunstgoed te organiseren op Donderberg en Hoogvonderen. Dat is iets unieks eigenlijk. Dat is nog nooit op Donderberg is het geweest, en ook niet in de Hoogvonderen. De expositie was goed. En het smaakte naar meer. Ja, het smaakte naar meer. Ja. Groter, mooier. Ik ben toen met Chris en andere buurtbewoners, ook de kunstenaars die op Donderberg Hoogvonderen wonen, zijn we samen bij elkaar gaan zitten van hoe willen jullie dat eigenlijk? Hoe zouden jullie dat willen? En waarin kunnen wij jullie eigenlijk ondersteunen? En daar waar nodig is ook verbindingen te leggen met andere kunstenaars, andere organisaties, andere buurtbewoners. En dat dit wel dan een succesvolle activiteit wordt eigenlijk. En dat is gelukt? Tot nu toe loopt het heel goed. Ja. En er zijn ook verschillende andere organisaties die zijn eigenlijk bij betrokken. We hebben morgen een gesprek bij Maakplaats. Dat is het bekend. En daar hebben we een gesprek mee. Dus om te kijken van hoe kunnen we dit nog meer een grotere succes van maken eigenlijk. Het gaat steeds de goede kant op eigenlijk. Het betreft de Donderberg en Hoogvonderen, ook in verbinding dan samen. Zijn er die kunstenaars, moeten die daar ook wonen? Of krijgen ze zijn het kunstenaars van overal die een locatie toegewezen krijgen? Wij kijken Roermond-breed eigenlijk. Alle kunstenaars die in Roermond wonen, die mogen eigenlijk gebruik maken zijn welkom. Die zijn welkom. Die krijgen een podium aangewezen. Wat het heel mooi maakt, dat kunstgoed op de Donderberg Hoogvonderen is, er zijn verschillende organisaties op de Donderberg Hoogvonderen en we willen de organisatie wil eigenlijk een verbinding leggen tussen al die organisaties door een kunstroute te organiseren. Dus vanuit de componistenbuurt gaan die bezoekers kunnen ze naar de kinderboerderij die op de Donderberg is. Van daaruit kunnen ze naar de Vincent van Gogh basisschool. En zo gaan ze weer naar het winkelcentrum en de Donderie. En dat gaat dan hele Donderberg en Hoogvonderen gaat dat rond eigenlijk. Als een lint, zeg maar. Gaat dat verder. Ja. Prachtig. Zijn er nog kunstenaars die zich aan kunnen melden? En waar kan dat? Kunstenaars kunnen zich aanmelden tot 1 oktober. Ja. Wij hebben een Facebookpagina en Instagram-pagina. Dat staat er allemaal informatie daarop. Daar kunnen ze zich aanmelden. En dan mogen ze nog meedoen. Dus. Ja, ze kunnen tot 1 oktober kunnen ze zich aanmelden eigenlijk. En we hadden net al gehoord van Chris, zang is ook een kunstvorm. Ja. Toneel is ook een kunstvorm. Ja. Dus het kan in de breedste zin. Ja, dat is eigenlijk breed. En je kan met al je kunstwerk kun je gewoon melden. Ja, want er zijn heel veel creatieve mensen wat mooie beelden maken of wat dan ook. Ja, we willen het natuurlijk heel graag zien. Ja, mooi. Nou, we wensen jou heel veel succes. Ik denk dat het hoog tijd wordt om eens een van die kunstenaars hier aan het gesprek te krijgen. Ja. Zullen we dat doen? Ja, nodigen we die uit? 2. Dan gaan we met de eerste beginnen, met Joël. Ja. Dank je wel. Okay. Als kunstenaar wil je niks lievers dan dat jouw kunstwerken onder de mensen komen, dat het te zien is. En dit is natuurlijk een uitgelezen moment om dit te doen. Ja, klopt. Hoe ben je daarbij betrokken geraakt? Ik zit op de tekenclub Le Crayon, waar we les krijgen van Chris Dame. En daar is eigenlijk ook dat idee ontstaan om een kunstroute te organiseren. En daarbij ben ik ook terechtgekomen in het organisatiecomité. Oké. En voor jouzelf was het meteen zoiets, niet iedere kunstenaar durft alles te laten zien, zeg maar. Nee, klopt. Ja, hoe zit dat bij jou? Ik noem mezelf ook nooit echt een kunstenaar meer, echt een hobbyist. Dus het is natuurlijk soms wel spannend om te laten zien wat ik maak. Van, is het wel goed genoeg? Maar dat blijf je altijd wel houden. Maar uiteindelijk vind ik het ook altijd wel leuk om mijn dingen tentoon te stellen en gewoon verbinding te maken met andere mensen en erover te praten en een gesprek erover te beginnen. Van wat het is en wat ze er leuk aan vinden. En dat vind ik toch altijd wel heel leuk.
Je bent zelf waarschijnlijk ook geïnspireerd geraakt door iets wat je meegemaakt hebt, gezien hebt of iets wat... Vertel. Ja, ik maak zelf heel veel surrealistische portretten en gezichten. En ook hele rare figuren, eigenlijk een beetje cartoonachtig. Ja. Dus ik lees ook heel veel Japanse strips van Junji Ito, Hideshi Hino. Dat zijn een beetje de horrorverhalen uit de Japanse stripwereld. En daar ben ik ook heel erg door geïnspireerd geraakt. En dat zijn wel een beetje mijn idolen eigenlijk. Is het nou ook jouw droom om dadelijk anderen te inspireren met wat jij dadelijk laat zien? Dat zou wel heel mooi zijn, ja. Ja. Zeker. En als jij op de tekencursus zet, zeg maar, zullen we zeggen, dat zijn natuurlijk allemaal heel verschillende mensen, heel verschillende wensen en heel verschillende dingen die ze maken. Ja, klopt. En hoe gaan jullie samen dat dan, want je hebt 1 cursusleider neem ik aan, hè? Dat is, ja. Hoe doe je dat dan? Hoe inspireert hij jullie? Hoe gaat dat? Het fijne aan Le Crayon is dat we echt gewoon ons eigen ding mogen doen. Dus we hebben niet heel vaak opdrachten. We kunnen gewoon maken wat we zelf willen en daarbij ondersteuning krijgen. Ja. En daardoor inspireer je elkaar ook. Dus ik maak nu bijvoorbeeld mee dat ik met 2 anderen een soort van samenwerking aan ben gegaan door tekeningen te maken. Iemand anders kleurt ze in en weer iemand anders maakt er een collage van. Dus we inspireren elkaar wel heel erg. Dat vind ik ook wel heel mooi. Dat is ook mooi, die verbinding. Ja, zeker. Wat de kunstroute ook wil doen, zeg maar, verbinden. Ja. Ja, fantastisch. Wanneer is die voor jou geslaagd dadelijk, die kunstroute? Als er heel veel verbinding is gecreëerd tussen verschillende kunstenaars, als we elkaar hebben een beetje leren kennen, van elkaar dingen hebben gezien, dat lijkt me toch wel het belangrijkste inderdaad. Dat je gewoon connecties tussen kunstenaars ontwikkelt. Mooi, ja, we zijn heel benieuwd naar de uitslag en wat je allemaal tentoonstelt. En wij wensen jou heel veel succes en vooral heel veel plezier. Ja, super, dankjewel. Ja, Astrid, ook jij bent betrokken bij dit project en ik ben heel benieuwd. Wat ga jij zelf als kunstenaar nou laten zien aan ons? Ja, dat is best een moeilijke keus, want ik ben heel breed. Dan maak ik iets in zwart-wit, dan doe ik heel veel met kleur. Ik teken ook wel. Dus ja, ik heb zoveel staan, daar moet ik nog echt over nadenken. Maar je moet nog keuze maken in wat je laat zien. Wat me aanspreekt is mensen, schilderen, portretten. Dus ja. Dat past echt bij jou? Ja, en kleurrijk. En kleurrijk, ja, dat zien we. Saai, dus, ja. Nee, ja, mooi. Doe je dit al lang? Ja, ik heb inderdaad zo'n 12 jaar geleden ooit bij Maximina begonnen. Dat was ook een schilderclubje. En daar hebben we toen een kunstenares, het Herkepers, heeft ons een beetje leren met kleuren omgaan, hoe je dat moet mengen. En van de een kwam het ander en op een gegeven moment was het allemaal zo leuk. En toen ben ik daar moeten stoppen. En toen kwam ik bij Le Crayon terecht. Ik vind het zo leuk daar. Ja. Echt. En wat maakt dat nou zo leuk? De verschillende leeftijden. Ja. Dat je elkaar inspireert. Chris is echt een hele grote inspirator. Die doet het zo geweldig. Mooi. Ja, daar leer ik ook veel van. Want dat andere clubje was alleen maar schilderen. Maar nu doe ik ook wel tekenen en dan doe ik wel eens met potlood. Ja, je kunt er nog veel meer dingen doen, dat moet ik ook nog ontdekken. Dus je wordt uitgedaagd? Ik word uitgedaagd. Mooi, ja. En zie je dan ook aan wat anderen maken dat je denkt, oh, dat zou ik ook wel eens willen proberen? Ja, echt. Er zit heel veel talent. Ja. Heel veel jongere meiden die maken fantastische strips. Er is een ouder iemand dat ik denk, nou, 88 en die maakt dit. En een mevrouw die kan heel goed met kleurpotloden, heeft ze een indiaan gemaakt. Ik zeg, hoe doe je dat toch? Met heel veel geduld. Dat is het enige wat ik niet heb. Het moet geen weken duren voordat mijn schilderij af is. Ja. Dat moet ik ook leren. Ietsje sneller. Een beetje, maar het inspireert ontzettend. Dan denk ik, oh, dat ga ik ook eens proberen. Zoals ook, Chris had me iets met 2 vogels. Ik weet niet meer hoe ze heten. Ja, ik zeg, maar dat kan ik niet. Ja, zegt hij, probeer gewoon doen. Ja. En het heeft me wel moeite gekost, maar ik ben er wel trots op het eindresultaat. En dat vind ik dan zo leuk. Dat niet alleen de medeclubleden, noem ik het maar even, je inspireren. Maar dat ook Chris was met dingen komt van, probeer dat nou eens. Ga eens een andere weg in. Want ik was altijd heel vasthoudend, alleen maar met acrylverf werken. Maar ik heb ontdekt dat met die zachte potloden is leuk, met stiften leuk, met potlood. Dus, ja. En dat is ook het mooie wat we straks hoorden als mensen uitgedaagd worden, maar mensen ook ermee in aanraking komen. Want vaak kom je er niet meteen mee in aanraking. Nee, en dit is laagdrempelig, voor iedereen toegankelijk.
En het geeft ook een positieve vibe aan de Donderberg en Hoogvonderen. Ja. Dat er iets leuks gaat gebeuren. En ik verheug me er heel erg op en ik hoop dat het heel succesvol gaat worden. Ja, daar gaan we zeker van uit, natuurlijk. We hoorden het Chris ook straks zeggen, van het was echt wat achter de deur allemaal speelt, dat zie je normaal niet. En dat kan nu een etalage krijgen door middel van die kunstroute. Juist, precies. Ja. En wie nodig jij allemaal uit om te komen kijken? Ik denk mensen, vriendenkring, familie. Ik zet het op Facebook en ik deel dat een paar keer. En ja, ik hoop natuurlijk dat zoveel mogelijk mensen gaan komen. Ja, zeker. En flyer. Want dat verdient het. Ja, zeker. Het verdient heel veel aandacht. Ja, zeker. We zijn er al maanden mee bezig en om het echt tot een succesvol project te maken. Ja. En ik zie er echt naar uit. Ik ben benieuwd. Ja, ik ook. Spannend. Echt, ja. Nou, het is wel een hele positief iets voor de Donderberg en Hoogvonderen. Ja. En uniek inderdaad, wat al gezegd werd. Je ziet het eigenlijk nooit in wijken. En nu deze 2 wijken die nou de aftrap maken, wie weet wat er straks volgt. Ja, en wat ik ook leuk vind is dat de scholen erbij betrokken worden. Ja. Chris en ik zijn dus al bezig geweest met de kids om een schilderijtje tot stand te brengen. Mooi. En dan met de onderwerpen die hun interesseren. En de scholen stonden daar ook voor open? Ja, ze waren allemaal enthousiaste leerkrachten. Die zijn er ook bij om het een beetje te begeleiden. Heel belangrijk, want vaak gaat de tijd toch op aan lesgeven. Ja. Maar het creatieve voor kinderen, ja, dat moet opbloeien. Zeker. Die kans moet je krijgen. Kinderen waren ook heel erg enthousiast. Ja. Oh, mooi. Ja. Nou, dus ook jij heel veel succes. Dankjewel. En vooral heel veel plezier. Ja, dat gaat zeker lukken. We zijn heel benieuwd naar het eindresultaat. Oké. Dankjewel. Jij ook bedankt. Ja, beste kijkers. Het was natuurlijk fantastisch als jullie allemaal komen kijken naar de Donderberg en Hoogvonderen, naar de kunstroute. Geef je op als je kunstenaar bent of iets te tonen hebt. Meld je nog even en op Facebook of bij 5 aan. Doe mee en anders kom kijken en word je vooral geïnspireerd om volgend jaar mee te doen. Dankjewel. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Moren Machines. Moren Machines voor land, tuinbouw en parkonderhoud. Ook voor reparaties, machineonderhoud en occasions. En Oonktime Roermond.